Een bijzondere dag. Het is de Koningsdag van onze koning Willem-Alexander en zijn gade koningin Maxima. Ter gelegenheid van die dag gebruiken dat een aantal Nederlanders wordt uitgenodigd, vaak bedenkelijke smoezen, moet ik erbij bekennen, ik vergeet het nou maar, om naar het gemeentehuis te komen om in het zonnetje gezet te worden. En dat gaan we vanmorgen doen. U treft aan deze tafel een zevental Nederlanders die zich op een bijzondere wijze voor onze samenleving hebben ingezet. Ik wil hen graag toespreken. In die blauwe doos, daar past natuurlijk de onderscheiding in, maar er is ook de oorkondiging waarop staat dat het allemaal echt is. Dus gaan we door. Meneer Elfrink, mevrouw, dames en heren, om een goed beeld te krijgen van de activiteiten van meneer Elfrink, gaan we terug naar het begin van uw loopbaan en dan komen we uit ook in het jaar 1963. In dat jaar werd u bestuurslid van de KVP-afdeling Hoogmars. Dat is wel enige tijd geleden, dames en heren. Want in 1963 was Marijne premier voor de KVP. En was Rommel nog maar 2 jaar weg als fractievoorzitter. 2 jaar later, in 1965, was u voorzitter van het afdelingsbestuur van de KVP en u bleef dat tot 1982. Nu heb je in de politiek 2 soorten mensen. Mensen die zelf graag het toneel op willen, die zie ik niet elke maand in deze raadzaal. Maar er is ook een kleinere groep die liever achter het toneel staat. De Elfrink, u behoort tot die laatste groep. Want u bent bestuurlijk actief binnen de KVP. Als lid van het kringbestuur Overijssel en als afgevaardigde naar de partijraad. Dat u niet zelf politiek actief werd, had misschien ook wel te maken met het feit dat u het daarvoor aan tijd ontbrak. Want naast uw werk, uw politieke werk, bent u ook actief binnen de Simon en Julius parochie in Hoogmars. In 1962 werd u lid van het bestuur van deze parochie en u bleef dat tot 1980. Uiteraard, waarschijnlijk dat uw leeftijd toen, eerst was met de portefeuille jongerenwerk, later als secretaris van het parochiebestuur. En in die hoedanigheid maakte u de restauratie mee van de kerk en al dat geslepen met stenen en cement, dat heeft u vast mooi gevonden. Dat heeft u geïnspireerd. Ik kom erop terug. Binnen de kerk bekleedde u trouwens een veelheid functies tot op de dag van vandaag. Want u begon uw bestuurlijk werk binnen de parochie in het jongerenwerk en bent thans voorzitter van het seniorenpastoraat en voorzitter van de bezoekersgroep 80 jaar. U was meer dan 10 jaar voorzitter van de stichting Bejaardenbak Hoogmars. En u bent al meer dan 15 jaar voorzitter van de stichting Begraafplaatsen Hoogmars. In 2011 werd u tevens voorzitter van de commissie Bouw Maria Hotel. En daar kon u uw liefde voor cement en steen weer uitleven. Want u maakte de realisatie mee van de prachtige Maria Hotel op de begraafplaats van Hoogmars. En als ik uw bestuurlijke activiteiten overziende, kan ik niet anders dan de conclusie trekken dat u een zeer verdienstelijk mens bent. U heeft uw niet geringe capaciteiten in vele functies en verbanden belangeloos aan de samenleving ten dienste gesteld. Daarvoor is de samenleving u veel dank verschuldigd. De samenleving heeft een bijzondere manier om die dank tot uitdrukking te brengen. En als ik mij hier bekend mogen maken, dat zijn de majesteit de koning die benoemd tot lid van de Orde van de Oranje Nassau.
Helemaal niet wil ik er niet. Zijn wel. Dat is in de tijd wel. Een beetje voor een foto. Oké, Rolge Ben nu. Een handje geven. Ja, nou wordt het lastiger, want dan weet ik niet meer welke kant ik op moet. Ja, maar ik bedoel, dit is daar rijden we heel doe straks wel. Ik zeg ook proficiat met de schoonvader. Maar gaan even zalen. Ja.